Ekran! Ekranen geef dich ab, aus Warnen war. Hey, kommt ran mit mir! Hier reden wir über, wo wir kennen mit Gott durch das Leben ranen. Met Junt S. Eduard Kiesbrecht. Weit wohan. Welkom lieve vriend, welkom to het programma Ekran. En welkom Gerald Schmidt, als die hier noemen, niet zo? Ja. Dankzij dat je het eerste Mal hier wellig best te bieden zijn. Voor mij is het interessant, verschiedenste mensen hier te zijn. En we zijn van der Chaco, Paraguay. En kannst du immer ganz kurz sagen, wer ist Gerald Schmidt? Wer bist du? Von wo kommst du? Wo bist du abgewachsen? Also dat is niet een leichte vraag te beantwoorden. Mijn ouderen zijn missionaren. So ich sie als Missionarchen dann abgewachsen. Wir haben dann thuis Englisch geredet, so Englisch ist meine erste Sprache, aber wir haben dann nebenbei noch alle anderen Sprachen auch noch geleerd te reden. En we zijn dan veel aangetrokken. Ik weet niet genau hoeveel mal, maar ik weet dat het ruim 25 mal zijn moet in mijn leven. Ouch. Vorken ook van een stad naar de andere, niet jedes Mal, manchmal ook innerhalb van een stad. So, we moesten daarmee leren met veel veranderingen voordig te worden. En zijn ook daardoor sterk ook de zware tijden gegaan, maar ik kan ook zeggen dat zijn de tijden waar God mij ook als mens gevormd heeft en mijn karakter gevormd heeft en zo. So, dat is wo du dann, en nu leeft in Philadelphia, Paraguay, niet zo? Ja, Okay. nu zie ik in Philadelphia. En so, ans Thema von der jetzt aber nicht unbedingt kriegen, wo du alle gelebt hast, sondern nu wel von der von Worship reden, oder von Alabanza, oder von Anbeten, Gott anbeten. En ik mag dat zeggen, en die wordt aan zijn YouTube, die wordt im Radio zijn aan niet, maar die wordt aan zijn YouTube zijn, die zijn dat hier sehr schmack en interessante Instrumente zijn. En wanneer we aan worship denken, oder an Gott anbeten, oder zingen, dan denken we aan instrumenten en so weiter. En ik geloof dat is ook een passion wat du hast, niet zo? Dat is van klein op al. Ik geloof dat is een wat God en mij neergelegd heeft van de tijd van bevrijd. Mij denken kon, mij normaal zeggen dat ik immer een zanger weer. En voor een tijd lang had ik ook met depressie te schaffen. En die tijd zei ze als kleiner Bengelje dat je omstoven en zong en prijs hem Herrn. En mocht en dat kon niet anders als moet vangen daarvan. Dat had einfach de effect. En ik geloof in mijn jugendjaren had ik deelwijs dat verloren en God heeft mij dat overgegeven en de beroeping gegeven. Andere mensen ook door en termoutje en God te zeggen en ook muziek aan te leiden. En ja, wie wiedergehen, du bist nu momentan al een paar jaar, dass du Musik anleiden in eine Gemeinde hier in Paraguay, nicht so? Ja, dat stimmt. Also du bist dann das ganze Worship-Team, oder Alabanza-Team, aber immer jeder Tonane, die Band anleiden, dass sie top kommen können, aber auch dass das Ziel statt mir so viel Gott anbieten ist. Krijgt. Dat heeft een deel van een pastorale dienst, dat man de team ook begleitet heeft en richting geeft en visie. En aber ook de mensen, also Lobpreis, hem je zang, voor God te vieren. Dat is een zeer grote verrecht. En ik stel me zo veel dat man ook sehr schön gehen. Dat is zeer schön. So, wenn wir an Alabanza denken, oder an Anbetung, was sagt die Bibel, was springt die Fuß zum Kopf in die Gedanken? Also mir fällt es sehr, dieses Gespräch, was Jesus mit der Samaritaner früh hat. Und wat mij daarin zo interessant is, wo deze frühe Morgen dat Jezus wat besonders is. Dan springt voets vragen im Kopf, wat hij eigenlijk zeggen kan. En zij is fixiert op de vorm. De eerste vraag is, wo is de beste stad om aan te bidden? Of dat nu Erde stad is, of de andere stad in Jeruzalem. En ik geloof, innerhalb van de gemeente, we brengen nog veel te veel tijd damit om weens vorm, weens wanneer stil beter is, wat richtig is, wat niet richtig is. En Jezus, hij neemt die vraag en dat hij draait dat om. Hij zegt,
Und was er früher sagt, ist, dort geht nicht mehr darum, wo dort ist, sondern er geht darum, dort was an uns Beine ist. Er geht immer trainieren, das Hort von der Sache. Und er sagt, der Tid wird kommen und ist nu gekommen, wo der Worte Anbeters, wo der Worte dem Vater in jesten eine Wahrheit anbeten. Und dann sagt er, der Vater segnet seine Menschen. Und dort finde ich einfach als eine gute Anregung, und wann wir von Anbetung reden, ab das Wesentliche zu kommen und nicht so sehr von Form reden. Was sind diese Sachen, der Vater sagt, die Wahrheit und was hat andere dort zu sagen? En juist eine Wahrheit. En juist Also, eine wahre Wahrheit. Anbeters worden dem Gott den Vater en juist eine Wahrheit anbeten. Kannst du das wieder erklären, was jetzt und Wahrheit Ja. du ist? En dat is zo'n schijne Gleichgewicht zwischen diese zwei Sachen. Erstens mal, wann het om Wahrheit geht. Wie moeten de Wahrheit haben, wie moeten de Offenbarung haben von Gott, wer er ist, wie moeten am en Wahrheit anbeten. Wenn wir das nicht haben, wenn wir uns nur gefeilte Rechte oder nur einer hat diese Meinung, der andere hat die andere Meinung, dann wollen wir niemals einig werden, indem wir Gott anbeten. Und wir stellen dann immer mir vor, dass wenn wir Gott nur gefeilte anbeten, dass wir einen falschen Gott anbeten. Wenn jeder kann sich dann das so definieren. Nee, aber Gott sagt, du wirst mir eine Wahrheit anbeten. Und die Wahrheit hat uns die Bibel gegeben. Und wir können weiter. Dat we een leeftal voor dat zum Beispiel aanbeden. We kunnen weten dat we een God aanbeden die voor ons onze schuld wahrscheinlich heeft durch das Blut von zijn Sohn Jesus. Dat we vrij zijn, dat we te hem komen kunnen, dat we niet meer afgeleend zijn of getrennt zijn van hem, dat hij een wasch opgemaakt heeft voor ons. Dat is de en aanbeding moet immer op waarheid gebaseerd zijn. Aber der andere sieht, es yes. Ja? Und ich glaube, innerhalb von der Geschichte von der Gemeinde, und vielleicht besonders in unserer mennonitischen Kultur, haben wir vielleicht sehr viel Wert auf Wahrheit gelegt. Und wir haben Theologen dargestellt, als die fähig sind, leider zu schreiben, zum Beispiel, oder zu machen, wenn es dort die Wahrheit sind. Gut, dat is wichtig. We moeten weten wer Gott ist und dort onze Leider moeten dat ook met aan zich brengen. Aber de Bibel sagt ook, dat Woord ohne de Geest is dood. En so ist Anbetung kann more wirkliche Anbetung sein, wenn das in Wahrheit, nicht bloß in Wahrheit, sondern auch im Geist. Ich denke manchmal an einmal, wo ich jemand im Krankenhaus besucht habe. Und hij was bewusstlos, hij was in een coma. En zijn vriend, de dokter, we waren alle aan de stof binnen, wo hij was. En zijn vriend, de dokter, die reden over hem. En die reden al over zijn begrafenis en verschillende zaken. Die reden over hem, zoals wanneer hij niet aan de stof was. En ik dacht, wat traurig, wat wanneer hij dat hier kon? Dat weet we niet, of hij dat hier kon of niet. En ik zei dat, manchmal zit ik in verzamelingen en daar wordt eeuwig God gereed en daar wordt eeuwig God gezongen. En ik vraag me of manchmal of hij ook deze gevoel heeft, dat veel waarheid gereed wordt, maar keiner maakt zich bewust dat God daar is. Er is niet dat bewustzijn, hey, God is hier, wie reden te arm, wie scheiden ons hart uit te arm, ja? Hij is hier, hij helpt ons. Wel ons naar hem rechten en wel erwarten dat hij ook te ons reden wordt. Wens dat is de hart van aanbeding, is niet bloos dat we Gott wordt geven, sondern dat we ver aankomen en dat we krijgen deze Beziehung en Gemeinschaft förderen kunnen. Dat is dat Wunderbare. En dat is waar Geest nennt. Dat Geest is dat wat het levendig maakt. Dat Geest is waar ik me uitstraat en mijn Vader en hij bejegent me en hij neemt me in zijn schoot. Wow, dat is dan dat leven je in de waarheid en de Geest. Ik had het zeer dankbaar voor die erklärung. Ik had het allemaal van je gelezen, aber zo direct, zo feinkart erklärt, dat had ik nog niet hier zo. Dankeschön, dat u mir dat erklärt hast. Wo kannst du
Anbetung oder Worship, wo kannst du das Ganze mit Musik verbinden? Wie weit Musik, wie kann ich anbeten Gott ohne Leider stellen mich sofern? Wo kannst du das Ganze mit Musik verbinden? Wat heeft God ons dat muziek als een goof gegeven. Dat hebben we ons niet uitgedacht. Dat is in ons binnen. En daar wordt gezegd dat muziek dat spraak van de ziel is. Dat muziek maakt ons irgendwie onze hart op dat we dat uitdrukken kunnen wat zes schwer te zeggen is. En wanneer we in de psalmen kijken, de meeste van de psalmen zijn leider. Dat zijn einfach dat is een aanbidding wat van de mensen uitgaat, wat de God zeggen willen. En ik geloof, dat is zo schijn, wanneer we leider hebben, die dat uitdrukken wat in ons hart is, dat we God zeggen kunnen en dat we dat dan top maken kunnen. Dat is wat leidt ons erlauben deed, wat zijn reden niet. Dat geeft ons een ganz andere niveau van eenigheid, wanneer we ons werkelijk en een leid aanlaten en zeggen, Heer, dit is wat we niet zeggen willen. Dit is waar we ons verder feilen, dit is waar du voor ons best. Ja, en voor mijn leven is het ook zo. Leider, de spraak van muziek absoluut niet zo'n grote muzikant, maar de spraak van muziek dat redt en dat brengt leven in ons neer. En ik zie zo veel dankbaar voor de vrouw wat God mij geschonken heeft. Zwaars, wanneer we opstonden, dan veel dan neemt ze ihr Cellular, ihr Handy und merkt een Leid an, wat God loven deed. En we vangen in gedanken en een gevoel van tijdig s'morgens aan God te loven. En dan met het Leid, dan sto we op en barst het heen. En ik merk waterheid van maat te drinken. En dan hol we de Bibel ver. En weißt du, fangt eine Anbetung an zu passieren. Und Heidi, meine Frau, eigentlich kann es tot nach Gott kommen. Und das Ganze fängt du an, wo wir das Cellular nehmen und anscheinend Leid anmerken und anfangen mit zu singen. Und das ist für mich was wunderbar. Auch in der Gemeinde, was ist eine Gemeinde, wenn du nicht eine scheine Anbetungszeit hast? Das spielt sich so ohne Leben vielmal. Ob es eine scheine Predigt kann sein, aber wenn du nicht diese Anbetung hast. So, aber unsere Zeit ist leider aufgerannt. Über Musik, dann fange ich an. Dann habe ich viel Energie, dann tue ich mit viel Passion dabei. Aber wie Schlussmerke, kannst du einen scheinen Mut merken, das wird am Jugendlichen haben? Ja, was ich sage, war das, seht Gott. Seht wirklich, in der Bibel sagt, dat Jesus, dat de Vader bereid is ons den Jes te geven wanneer we hem dan nog vragen. En we denken manchmal, we zijn de Jes als een glas water. Dat ons überlegt wordt wanneer we Christen worden. En irgendwie staan we 24 jaar later immer noch mit unseren Glas Water, aber die Bibel beschriftet ja jetzt nicht so. Hij is Wind, hij is eine Schwal von Leben. En wo dat Water rannt, da ist Leben. En wo dat Water steht, dat ist nicht mehr, da ist die Jezus nicht. Dat fließt immer von seinen Frauen. En wir haben den Verrecht, Gott te zetten, naar zijn Jezus te vragen. En ons op te maken. En dat leven scheelt dan durch ons. Dat is niet bloß, dat het stonen blijft, sondern dat wat ons erfällt und dat fließt dan eeuwig. En dat is wo dat leven werkelijk is. Een aanbidding kan ons dat helpen. Dat te erleben in ons leven. Wauw, ik zie beeindruckt en ik freue mich, dat je hier dabei bist. En ik mocht die ook, lieve Jugendlichen, noch einmal bloß merken, seht Gott, seht wirklich sehr, sehr noch an. En wanneer leider dat helpen, dan scheine leider wat die naar God brengen en zie je zijn te be wat immer du met God erlebt is. Bij het nächste Mal Gottes zijn. Dit Programm wordt in Bolivien produziert. Wenn du Frauen oder ein Thema hast, dann schreib uns nur ans Facebook von Ekran oder schreib uns ein E-Mail nur ekran@gmail.com.